Kom maar, is perfect. Ja, dat is Tippie. Tippie toppie. Als jij hebt is het vandaag, zusje. Peter Welkers. Oh ja. En de 3 J's? Wie nog meer? Jetty is er. Shanti Korenbier. Nou, het is in ieder geval vet cool. Ja, en de kapperjurk. Succes. En D, middelstreepje A, middelstreepje A, middelstreepje Sladro. En ik het dan moest ze... Nee, dat moeten ze optillen. Ja, dan moet je zo op je niet zeggen. Joehoe. Riemen, nou jij hebt erbij. En we hebben er al in praten, Riemen. Nee, wij hebben niet praten. Nee, Riemer, hij is... Jij ook, dit is perfect, hè? Kom je ja, daar is Pieter Wilkes. Daar is Pieter Wilkes. Hij is Pieter, hè? Hij is Pieter. Yes,